Bij Wetterhostel Oer het Hout in Grauw is het druk dwaande met de taarriedings voor het opvangen van goed 200 vluchtelingen. Oer het Hout is van Tiesdiouw 6 dagen lang een crisisneedopvanglocatie. We zijn druk bezig met de roosters rond te maken, dus personeel, inkopen natuurlijk. We moeten even goed afstemmen, ook dat de maaltijden, ze zullen vast wat, het eten moet wat anders zijn. Dus daar zijn we nu druk mee. Er zijn een paar boekingen die we nog een ander onderdak moeten geven. Dus contact met veel partijen om alles in goede banen te leiden. Juist wat de eigenaar van Oer het Hout vregen had ze mensen opvangen kennen en dat waren het onverwacht voor een drukke periode. Het is wel even schakelen. We zijn natuurlijk wel ingericht op grote groepen, maar alles stond wel aardig in de winterstand. Dus we hadden niet zoveel drukte meer verwacht. Maar we zijn erop ingericht en we hebben de manschappen voor, dus wij zijn er klaar voor. Morgen wordt er nog een informatiekeerkomst te houden voor de bewoners van Grauw. Maar de eerste reacties binnen positief. Nou, dat is alles naar mijn amper bekend. Jertje krijg ik ook beboden. Maar ja, maar toch plak van die mensen geweest. En ik zei, laat ze maar komen. Altijd goed. Ja? Ja. Waarom? Mensen maar helpen, klaar, eind uit. Nou, die mensen moeten onderdak hebben. Ze hebben een vreselijke reis achter de rug. En wij moeten daar maar snel voor staan. En we zorgen wel hoe het verder gaat. En Grauw ben wel vaker asielzoekers west. Vroeger hadden wij ook asielzoekers opvangen. Dus het komt vers goed.